Hoi Keren, leuk dat je hebt naar een nieuwe aflevering van Plein Praat. Deze keer over social media. Hilarisch. Nou, daar gaan we. Hey Gijske. Wat een leuke TikTokjes maken. Ja, dankjewel. Kom maar binnen. Kom. We zijn hier bij Jesse van Wieren. En die ken je natuurlijk al jij van TikTok. Wat voor social media dus sto al jij? Ik zit heel vol natuurlijk op TikTok. Ik zit op Instagram, op Snapchat, op WhatsApp, net meer echt op Facebook. Hoeveel per dag is het op social media? Nou, dat is wel echt heel vol. Ik denk dat wel naar de 10 uur daarin. Oh! Weer die telefoon, daar krijg je toch wat van. En dan sliep ik eigenlijk nog echt heel vol, dus ik ga net zo volle uren meer van mijn echte leven. We zijn eens een keer in Heeg bij de Sint-Jozefskwallen. Zit je mee op social media? Ik heb TikTok, Insta, TikTok, Snapchat en YouTube. En ook nog WhatsApp. Alle iedereen abonneren! Ik bedoel TikTok sowieso. Ik ga filmpjes te maken zien. Meestal ga ik dan appen om te spelen. Gewoon appen en dat spul. En hij heeft natuurlijk regels van social media. Mijn moeder heeft nu ook Insta. Bij mij binnen het net echt regels. Nu met nou ik Insta. Ik mag een uurtje aan 3 kwartier. Dat snapt ze nou wel meer, maar op het begin snapt ze er echt helemaal niks van. Als ik iets kwallen kom, dan moet ik wel gewoon even aan de kant lezen. Ze checkt ook soms wel wat ik doe en zo. En dan is het ook wel een beetje veilig. We hebben hem dus vregen om te stemmen. Wat hij hem lever, oren volg je of volgen willen. Volgen. Ik vind het leuk dat iemand mij volgt, maar ik vind het ook leuk om iemand terug te volgen. 42% volgt lever een oor en 58% wil lever volgen. Jesse, wat vies je ook? Nou, ik ga stent op volgen worden, want dat is voor mij op dit moment wel heel belangrijk. En dan heb ik nog een paar leuke reacties gekregen. Hovenier Mark 24 site volgen willen. Iwer.hacker _flipside ik die verkeerde. En Remco _on _60 fps zegt Friesland boppen. Nou, Friesland boppen. Friesland boppen. Ik heb nu een peteer met Peter Nikken, de professor als het gaat om social media. En hij kan u er heel veel over vertellen. Nou, heel veel ouders die willen hartstikke graag weten hoe lang mag een kind achter een scherm zitten. Maar ik vind het veel belangrijker om te kijken van ja, wat doe je nou eigenlijk in die tijd? Als je dan alleen maar zit te gamen en je huiswerk niet meer doet en een beetje dom naar zo'n scherm zit te koekeloeren, dan steek je er misschien niet zoveel van op. Maar als je nou juist leuke dingen doet, je huiswerk samen met vriendjes delen, een goed gesprek hebben met iemand anders of een hele prachtige film kijken waar je echt goed over na gaat denken, dan zijn die media heel erg nuttig. En dan maakt het eigenlijk niet uit of dat je nou 3 uur of 4 uur die media gebruikt. Zolang je daarnaast ook nog een beetje doet aan sport en slapen. Nou, dat gaan we. Oh, dat is best leuk! Leren je wel wat van social media? TikTokkers, dat zijn dan meesters of juffen. Die doen dan bijvoorbeeld een lifehack van Sommetsie. Die is dan volle makkelijker, kan u trekken niet. Ik zit op doen zien. Ik doe jazz en ballet en acro. Maar iets wat ik nog net ken, is TikTok-doensjes. Zo stel mij dat leren kennen. Ja, tuurlijk. Een paar dagen geleden ga ik een leuk dansje doen. Oké, mat lukken. Ja, mag dat lukken? Ja, weet ik net. Oké. What you know about us? Tell you everything. I got what you need. Woke up in the store and get what you want. En wat werkt het nou op TikTok? Hoe is het nou zo bekend? Origineel blouwen. En bijvoorbeeld als mijn hype mij is, dan probeer je het dan een beetje op die eigen manier op te nemen. Dus probeer je alles een beetje van jezelf in een video te stapjen. En natuurlijk plezier met. En heeft u nog een allerlaatste tip voor de kinderen als het gaat om social media? Ik denk dat een hele belangrijke tip is vooral niet te denken dat je ouders hartstikke stom zijn als ze weer gaan zeuren over die media. Maar probeer het juist aan hen te gaan uitleggen. Waarom is het nou zo leuk voor jullie? Wat gaat er allemaal goed? En als het fout gaat, dan kun je ook naar je ouders, want dan heb je gewoon uitgelegd van, dat jij die media goed kunt gebruiken. Dus het is heel belangrijk dat je probeert je ouders erin mee te krijgen van dat zij snappen waarom jij media gebruikt en dat het eigenlijk hartstikke leuk en goed is. Dit weer wel even deze keer. Vergeet net te stemmen op de volg via TikTok en te liken en te abonneren. Doei!